ijskouwer zeg. Dat is een ijskouwer. Hou vol, Mark. Hou vol, jongen. Hou vol, jongen. Vader en zoon, Huug, Marco, dat is een ijskou. Hij is verder dan ik ooit had durven dopen. Word heel kalm, want het maakt niks uit. Hou vol, Mark. Rustig aan. Alle tijd hebben we. Ik even. Nee, laat maar. Word rustig, Marco. Laat je vader even. Word rustig, anders. Kijk hoe die het doet en word even rustig. Ontspan je. Tijd 1:45. Laat maar. Rustig, hè? Rustig. Stilte in de zaal, alstublieft. Rustig, man. Je redt het. Zeven. Kom maar bij me staan, jongens. Kom. Vijf. Kom maar staan, Huugje, Marco. Drie. Het is een ovationeel applaus. Alles of niks. Het was niks. De spelregel is, we hebben de baby op de rechterhand, het kind huilt en wij moeten allebei een toren, jullie allebei, een torentje bouwen van 10 blokken met het dakje erbovenop. En als die staat is het kind klaar en dan heb je voor die baby zit 50.000 gulden gewonnen of niks. De klok gaat nu lopen! In de rechterarm de baby en links gaan we bouwen. Op elkaar. En maak je niet zenuwachtig, want de tijd is meer dan toereikend. Je hebt op... Oh, jongens, kom op. Ik zei toen niks verkeerds. Zei ik het even, was dat mijn schuld? Ik keek naar die klok. Is het dan? Het slot van de laatste sterrenshow. En de blik staat dan altijd een beetje op. Weemoedig, dat speel je niet, dat speel je wel. Je wil het eigenlijk een beetje verdrukken. Dat willen we allemaal. U thuis, plezier gehad aan zo'n sterrenshow. Het project met een tent, het is toch een beetje een kindje dat je baart. Hoe raar het ook klinkt uit de mond van een man. En je moet er dan toch afscheid van nemen terwijl je dat niet wil. Toen we de eerste sterrenshow maakten, zei ik tegen mensen, dit is iets waarvan ik het gevoel heb dat je het in je leven niet meer meemaakt. Misschien heb je dat thuis niet zo meegekregen. Maar in een tent werken en dan wel de grootste van Europa en met alle elektronica erin de grootste ter wereld, dat maakt iets los. Zeker als je weet dat hij plat gaat en nog één keer naar hem kijkt en dan zegt, hij is er niet meer. Voor de liefhebbers, zeg ik, is hij er wel. Want hij is van Joska Lorg. En als u ooit, want het is een beetje mijn tent, wil lenen, bel hem gewoon en hij zet hem graag ergens in Nederland voor u omhoog. Mijn doek valt met deze tent. Jawel, een afscheid. We gaan nu scheiden, ik en de tent. Het is voor ons beiden het slot, het eind. We hebben samen stormen doorstaan, maar het is over, het afscheid komt eraan. Maar geen verwijten, het heeft echt geen zin. Het zijn de feiten, het zat erin. Je wagens staan hier buiten al klaar.
we blijven vrienden van mekaar. Als jij morgen vroeg naar beneden gaat, ben ik daar niet eens meer bij. Maar als je straks in andere steden staat, roep ik trots, die is van mij. Bij storm en regen, jij deed je werk. Bij windkracht 9 hield jij je stijl. De rots waarop ik bouwde was jij. Maar het is over, over en voorbij. Dan ooit.